Loosap gelingetjes van Justice Perkament. Dus welkom bij een gloednieuwe video op ons kanaal. Het is weer tijd voor een top 10 soundtracks. En dit keer gaan we de soundtracks van de geweldige game The Legend of Zelda Breath of the Wild ranken. En ik heb er gewoon heel erg veel zin in. Ik heb sinds kort een Switch met deze game. En het is fantastisch. Veruit de beste Zelda game die er is. Dus maak je maar klaar voor een leuke top 10. Op nummer 10 staat Korok Forest. Ik vind dit gewoon heel erg... Je weet, als je hier bent, denk, weet je in ieder geval dat het veilig is. Je hebt geen monsters om je heen. Je kan gewoon rustig kijken wat er in dit forest te doen is. Het is in ieder geval niet dat er om de hoek zomaar een eng monster kan staan en dat je dan helemaal kapot gemaakt wordt. Dus vandaar dit liedje op nummer 10. Op nummer 9 staat Maze Forest. Hoe onheilspellend is dit liedje? Hoe spannend is dit gemaakt? Het is gewoon, als je hier bent is het sowieso al lastig, want je zit in een maze en die maze is fucking groot, dus je weet niet welke kant je op moet. Maar de muziek maakt het niet rustiger, het maakt niet van dat je denkt van oké, ik kom hier de maze al doorheen. Nee, want overal kan wel een monster op de loer liggen, dus vandaar dat deze op nummer 9 staat. Op nummer 8 staat Fairy Fountain. Ik heb Fairy Fountain gekozen omdat ik gewoon leuk vind dat in elke Zelda game Fairy Fountain gewoon weer terugkomt. En omdat jullie weten dat ik hou van liedjes die terugkomen dan verbeterd zijn geworden, nou dat is deze ook weer. Dus vandaar dat ik vond dat die wel een plekje in de top 10 mocht krijgen. Op nummer 7 staat Stables. Ook dit is weer hele serene muziek, er is niks aan de hand. En dat vind ik gewoon heerlijk om naar te luisteren. Als je hier gewoon loopt, kijk je een beetje om je heen. Ik vind het fantastisch. Op nummer 6 staat Electric Battle Remains. Dit liedje moet mij een beetje denken aan een Mario Kart baan. Dit zou echt heel goed in een zo'n desert baan kunnen. Dus dit moest me gewoon daaraan denken. Toen dacht ik, oh, dat is wel een leuk liedje. Laat ik deze in mijn top 10 doen. Dus vandaar. Op nummer 5 staat Southern Village. Dit moet mij gewoon een beetje denken aan een landje in Super Mario Sunshine. Dit vind ik gewoon zo, ja, Hawaïaanse muziek. Zo. Dus ja, dat vind ik leuk. Vandaar deze op nummer 5. Op nummer 4 staat Sandworm Battle 2. Dit liedje moet mij heel erg denken aan gewoon zo'n separate landje van Mario Galaxy of zo. Maar dit liedje is zo anders dan alle andere liedjes in deze game dat deze gewoon heel erg opviel. En ik dacht van, oh, dit is echt een vet liedje. Dus daarom dat ik deze heb gekozen op nummer 4. Op nummer 3 staat Prince Sidon. Prince Sidon is de prins van de Zoras en dat is gewoon een heel vet stukje uit de game. En dit is zo episch, dit lijkt wel echt alsof het een echt liedje begint te worden, zeg maar. Dus echt waar ook in gezongen wordt. Dus dat begin vind ik gewoon heel erg mooi. Vandaar op deze op nummer 3. Op nummer 2 staat Rito Village. De Legend of Zelda fans die horen het meteen al. Dit is gewoon een remaster van Dragon Roost Island van de Wind Waker. Ik vind dit zo fantastisch. Toen ik dit hoorde dacht ik van yeah, hoe vet is het dat ze dit erin hebben gedaan. Dus daarom deze op nummer 2. En op nummer 1 staat Cass's Theme.
Ik vind het zo heerlijk, die accordeon en dit liedje is gewoon fantastisch. Hij komt meerdere malen voor in de game en ik moet heel erg denken aan Professor Layton als ik dit hoor. En ik denk dat er kijkers zijn die datzelfde gevoel erbij hebben. Dus vandaar deze op nummer 1, luister nog maar even af. Ik wil je bedanken voor het kijken van deze aflevering van de Soundtrack Top 10. Ik vond het geweldig om deze weer op te nemen. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. En laat in de reacties achter welke Soundtrack Top 10 ik de volgende keer moet maken. Ik wil jullie hartelijk bedanken. Ik heb nog maar één ding te zeggen, dat is adios amigos.